Hi, Mr. DJ. Hello, girls and boys. Here we go. Daar gaat hij. Mijn naam is Sibra Postumus. Ik ben ambtenaar bij de provincie Friesland. Daarom ben ik hier jongens in hotel restaurant Galamadammen. Ik ben hier vanwege een dooi voor Frysk en de gemeenten. Hoe Friesland is kerig en het is een heel mooi plekje dat we hier binnen. We zijn hier maar van 20 mensen en op dit stuit valt hier een cursus of een workshop ik van aanvoeg hoe de Praatpeal, hoe verschillende woordenonderwerpen. Nou ja, en laatst dan geef ik een mooi verder. Nou, ontzettend hier. Foi chiqueteado, lá que